Uniek beeldmateriaal van New York op 11 september 2001 van de Nederlandse fotograaf Guy van Grinsven. Tien jaar lang ligt het bandje onaangeroerd in een la. Een videotape met uniek beeldmateriaal van 11 september 2001. De Nederlandse fotograaf Guy van Grinsven is die dag in New York en hij filmt alles wat hij ziet. Brandende torens, paniek in de straten en vooral het ongeloof bij de New Yorkers. This just into our newsroom. A plane has crashed into the World Trade Center. Let's get this live update. Ik heb het filmpje nooit gezien. Hè? Ik heb het 10 jaar lang niet kunnen kijken. Ik heb moeite genoeg gehad om het te werken. Ik heb er nog vaak genoeg slapeloze nachten van gehad. Het geluid en die lucht. And the FBI is investigating a reported airline hijack. Hij was in de auto op weg naar het World Trade Center. Op het dak van een van de torens had hij een fotoshoot gepland. Fotograaf Guy van Grinsven. Hij pakte zijn videocamera toen hij de gebouwen in brand zag staan. Bij toeval legt hij zo een uniek moment vast in onze geschiedenis. Je ziet ook hier dat de mensen gewoon zonder te kijken oversteken. Ja, dus ochtendspitsen, dus hartstikke druk. En dat gaat eigenlijk zijn gangetje. Niemand heeft nog echt in de gaten wat daar aan de gang is. Pure ontzetting. Misschien kennen ze elkaar, misschien kennen ze elkaar niet. Het is in ieder geval zo dat iedereen elkaar vastpakte en in spontane huilbuien uitbarsten. Oh, I'm not getting It's not good. All them kids at the building. Oh, man. Oh, God. What the hell is going on? Wat ik me wel heel goed realiseerde is dat er een heleboel mensen doodbleven daar waar je bij stond. En dat die rook en die damp die daar omhoog stijgt, dat is bijna de geest die heel veel mensen laten. Zo zou je dat kunnen vertalen. De meeste camera's zijn die ochtend gericht op de rampplek. Van Grinsven filmt vooral de mensen. Hun shock, hun verdriet, al lijkt niet iedereen aangedaan. Daar lagen de mensen nog gewoon te zonnen en naar de ramp te kijken. Deze meneer die staat gewoon vrolijk nog door te scheppen. Met in de achtergrond toch een brandende toren. Guy van Grinsven had die dag 2 camera's op zak. 1 om mee te filmen en 1 voor zijn foto's. Elk shot vertelt een eigen verhaal. Het is een intense angst wat je hier ziet. Ze gelooft niet, ze weet niet hoe nu verder te gaan. Alle 2 niet, die jongens staan er nog een beetje bij. Maar die meisjes beseffen het wel hoor, wat hier aan de gang is. Even voor 10:30 zakt ook toren 2 in. Van Grinsven staat dan op een paar blokken afstand. En er stond er ook een man, die stond daar al minutenlang met zijn mond open. Die stond daar helemaal apathisch aangeslagen. En kijk, ik geloof dat hij hier komt. Ja. Die stond er maar te kijken. Helemaal van de wereld. Die geloofde zijn ogen niet. Normally airplanes too. This is it. So this is the Pentagon now? Yes. Wat opvalt is dat er tussen alle emoties ook New Yorkers zijn die gewoon willen doorwerken. Op naar de volgende afspraak.
Moet je opletten, daar zit een man met zijn dingen, die zit te huilen. Even later komt er hier van links een zakenman. Hij kijkt niet eens. Een ramp die hem voor zijn ogen heeft afgespeeld, hij kijkt niet eens. Hij is bezig. Ook deze meneer die probeert te bellen, die kijken niet even. Niks, helemaal niks, die lopen gewoon door. It's not anymore there. Ik zeg tegen die toren, wie jij zit te tekenen, die is er niet meer. Ze had er nog, als ik het zo mag zeggen, niet in de gaten. Ze was nog gewoon aan het schilderen over iets wat er niet was. Die kwam daar pas uit de roeze. Die heeft er een paar verloren, een paar vriendjes. Dat zie ik, ja. Die zegt, Jezus, waar ben ik hierin terechtgekomen? Wat is hier aan de hand? Die beseft wel dat het hele grote consequenties heeft. Uit alle hoeken en gaten komen ambulances aanrijden. Je ziet het ook, de een na de ander rijdt je bijna omver. Watch it, you got another one coming. Ja, Mick, ik sta hier zoals je ziet in New York op, hoeveel is het vandaag? De 11e van de 9e 2002. Voor zijn zoon Mick neemt Guy die dag een boodschap op. Het is een historische dag, zoals je ziet op de achtergrond. Daar is de Twin Tower, die is opgeblazen door 2 vliegtuigen. Die zijn er tegenaan gevlogen. Dit wordt iets wat in de historie heel belangrijk is en dit maak ik dus voor jou. Altijd als hij op reis is, maakt Guy zo'n filmpje om zijn zoon te leren over de wereld. Dat heb ik ook met het uitbreken van de Golfoorlog gedaan, kan ik mij herinneren. Dat ik op een videocamera gebracht en uitgelegd wat er speelde die nacht in Bagdad. Dat heb ik bij hem voor zijn school, toen ik hem naar school heb gebracht. Dat weet hij niet eens dat ik dat heb, maar dat vindt hij wel een keer, dat beeld. Dat moeten kinderen maar een keer achterkomen. Hij weet dit ook niet. Hij weet het nu. 10 jaar lang lag het videotapeje te verstoffen. De beelden brengen 11 september weer dichtbij. De ontzetting, de chaos, de verwoesting. Van Ginsen blijft doordraaien totdat hij van de politie niet verder mag. Buddy, police, 1 block down. I don't care. Let's go, out of here, let's go. Wat begon als een gewone werkdag voor Guy van Ginsen in New York, werd een dag die de wereld niet meer zou vergeten. Guy van Ginsen, fotograaf. Meer beeldmateriaal van hem op onze website eenvandaag.nl.